Ja, de kogel is dus door de kerk. Het door burgemeester Halsema zo gewenste erotisch centrum komt in de buurt van de RAI in stadsdeel Zuid. Ook de NDSM-werf in Noord was in de race. Maar Nicolai Brennen, het is dus Zuid geworden. Is dat nou nog een verrassing? Nee, eigenlijk helemaal niet. Want als je hier de laatste weken je oor te luisteren legt, dan hoorde je toch steeds meer signalen dat het Zuid zou worden. En dat is misschien niet helemaal gek, omdat je het college ambitie natuurlijk, de collegeambities kent om ongelijk te investeren voor gelijke kansen. En dan met name meer aandacht te hebben voor de kwetsbare stadsdelen en wijken in Amsterdam. Nou, dan had de burgemeester de keuze Noord of Zuid. En dan is wat haar betreft de redenering naar Zuid veel logischer. En als je haar brief vandaag aan de gemeenteraad leest, dan heeft ze ook wat praktische overwegingen. Zo is de locatie bij Zuid veel beter bereikbaar. Je hebt daar een treinstation, de metro stopt daar, er zijn veel parkeermogelijkheden. En natuurlijk ook de snelweg ligt daarnaast. Nou, collega Stefan Buntschoten was net al even in Zuid om de eerste reacties te peilen. Net is bekend geworden dat hier het erotisch centrum komt op de Europa Boulevard. Wat vindt u ervan? Ik vind dat niet kunnen. Nee man, ik vind dat totaal niet kunnen. Want dit is gewoon, ja, dit is een school hier. En als je dat hier al gaat plaatsen, kan toch iets komen. Jongens en meisjes komen om te studeren. Dat ga je hier toch niet plaatsen? Waarom niet? Goed voor de economie. Toeristen. Toerisme en allemaal gepakt van blaf weghaald, dan is Nederland snel uitgedroogd. Nou, de toeristen vanuit de stad gaan hier naartoe komen, want in de stad mag je niet meer blowen. De prostitutie gaat weg, dat willen ze hier brengen. En dit is nog een redelijk degelijke buurt. Ik woon er zelf ook, maar dan ga je alles verschuiven. Dus ze is het probleem aan het verschuiven. Naar waar precies? Ja, in de buurt van de RAI. Why not? RAI gebeurt ook gekke dingen. Nog meer prettoeristen die we niet willen hebben naar de stad te lokken, is gewoon geen belang voor niemand niet. Dus niet van Zuid of van West of van Oost, voor de hele stad niet. Ja, seks moet. Jo. Ja, Nicolai, de burgemeester wil het erotisch centrum dus in Zuid hebben. Betekent dat de bouw ook binnenkort begint? Nee, zeker niet. In de brief schrijft Halsema dat dat zeker 7 jaar gaat duren. Volgend jaar gaat ze het politieke debat aan met de gemeenteraad erover. Ze moet in gesprek met bewoners, ondernemers in Zuid. Ze moet de exploitanten op de wallen nog gaan verleiden om naar het erotisch centrum te gaan. En dan hangt er ook nog boven de markt een langjarige juridische strijd met bewoners en ondernemers in Zuid. Want die hebben dat de afgelopen periode al aangekondigd. Mocht het college gaan kiezen en de gemeenteraad voor Zuid, dan schromen zijn gang naar de rechter niet. En dus gaat die er waarschijnlijk wel komen, die gang naar de rechter. Ja, het erotisch centrum stond ook opgenomen in het coalitieakkoord. Is de burgemeester dus zeker van een meerderheid in de raad? Nou, het coalitieakkoord is vorig jaar zomer gesloten met de handtekening van PvdA, GroenLinks en D66 daaronder. En daarin is de ambitie dus opgenomen om zo'n erotisch centrum te gaan plaatsen in de stad. En de burgemeester schrijft vandaag ook heel specifiek: dit voorstel van haar is een uitwerking van dat coalitieakkoord. Nou, die drie partijen kunnen natuurlijk de vraag gaan stellen aan zichzelf van: nu al die zorgen er zijn in Zuid en Noord nog hiervoor, moeten we dat erotisch centrum nog wel hier gaan plaatsen? Nou, zullen ze dat gaan doen, dan is het de facto natuurlijk gewoon een politieke crisis hier in de stad. Want dan betekent dat het coalitieakkoord wordt opengebroken. En of de partijen dat met elkaar willen, ja, dat denk ik niet. En dus denk ik dat die drie partijen, Partij van de Arbeid, GroenLinks en D66, straks gewoon akkoord zullen gaan met dit voorstel van de burgemeester. Nou, afgelopen jaar 2023 stond natuurlijk politiek gezien in het teken van het erotisch centrum. En 2024 zal dat ook zeker zijn. Nicolai Brennen, dankjewel.